akos mi familie, toch? Akos de chief mi, de grand chief mi, akos ding. En akos de organisatie, samide aan verbonden. Akos mati voor mi, en kompe voor mi, akos ding. Daarom ik voor president, mi de dankbaar. Dat ondanks Alassani, de dat ondersteunen, omdat de sabi, toch? If me de in staat voor zo een bepaalde sani of niet, toch? En de zie dat me nog met de festival. Nou, en ik zeg, me etaki nomo, dat hij nou een les niet leert bakken, zolang hij daar grond tapu, je leren. En misa de moro voorzichtig nou in Alibi. Donc, en met baar trouwang, de voorzichtig toe. Toch? Omdat hij soms aan je zoekt een probleem. Een probleem is met you. Toch? Dus daar